Bota sal de Je terra. bent het zout van de aarde. Sal de terra. Zout van de aarde. Luz de mundo. Licht van de wereld. Se nós worden pagar, Als wij uitgedoofd é worden, mundo que está vir bola de escuridão. Aqui babinha o emenda. waarom ben je vanochtend gekomen? Então se me encontrava para aqui com babinho, Als ik je vraag waarom je gekomen bent, eu tenho diferente opinião e diferente pensamento. zijn er verschillende opinies en verschillende gedachten. Para Kiko nós está aqui na awe. Waarom zijn we vandaag hier? A mim que é aqui awe. Dit is wat ik vandaag A wil. mim tá aqui na awe. Ik ben vandaag hier Para mim entender palavra. om een woord te horen. Awe me não me este word anima. Vandaag hoef ik niet bemoedigd te Me não me worden. este word repreender. Ik hoef niet vermaand te Me worden. me este word de start, jump Ik start. moet opgestart worden. Para me baixar se lo qual me tem quase. Om hetgeen te gaan doen wat ik hoor te doen. Me tem aqui não para me ter palavra. Ik ben hier om een woord te horen Ando drenta action. en in actie te gaan. Amen. Amen. Para que botar para escola? Waarom ga je naar school? Para botar anunciança, Om een leerling onderwijs te word horen equipar. en bevoegd te worden. Finalmente para botar drenta action. En uiteindelijk om in actie te komen. Sim of não? Ja of nee? Bij school, para bobir vliegtuigmonteur. Je hebt onderwijs gevolgd om vliegtuigmonteur te worden. Ando 10 anos botar estudando para bobir vliegtuigmonteur. En je leert al 10 jaar om vliegtuigmonteur te Simpel worden. mir avião su, de blikje zetten de avião. Zonder een blikje olie te zien van een vliegtuig. Botar cansa de estudio. Je raakt moe van die studie. Botar bij studio para botar computer. Je gaat leren om computers te maken. Para botar 3 anos te lezen boekje zo. Maar je bent al 3 jaar lang alleen boeken te lezen. Simpel aplicatie computer. Zonder een computerkast te kunnen openen. Botar cansa. Je raakt vermoeid. Que nós estamos em igreja, Dus we komen naar de para kerk nós estar juntos em comunhão, om samen te zijn in para nós gemeenschap. adorar e bendicionar a Om Deus. God te aanbidden en zegenen. Pero também para nós receber palavra para nós sair vai com ele. Maar ook om een woord te ontvangen om daarmee op uit te gaan. Então, awe mainta, En vanochtend me quer para botar e atitude aqui. wil ik dat je deze houding hebt. Bisa junto com o Senhor, Zeg samen met mij, Heer, tu nami bo palavra, geef me uw woord para me poder renta action. om in actie te kunnen gaan. Amen. Amen. Que men kiko nós também assim depois que nós receber a palavra? Dus wat gaan we doen als we het woord hebben ja. gehoord? In actie gaan. Ja, ja. Het is geen theorie, Not a theoria. geen filosofie. Het is geen filosofie. Palavra Het is een woord para me aplicar awe. om vandaag toe te passen. Mateus capítulo 5, versículo 3. Matthäus hoofdstuk 5, vers 13. Bosota é salo de terra, mas se é salo perde smaak, kukiko lo é wordo hasi salo atrobe, e nota serve para nada mais, senão para wordo tirar a fo e para rende trapa ribache. Nós te salo de terra. Pero se salo perde su smaak, Wij zijn het zout van de aarde, maar als het zijn smaak verloren heeft, então serve para nada mais, deugt het nergens meer voor senão para wordo tirar fo. dan om weggeworpen te Para worden. rende trapa ribache. Que men bota salo de terra. Dus je bent het zout van de aarde. Pero se salo perde su smaak, Maar als het zout zijn smaak verloren então heeft, serve para nada. Segundo se seguir vai, terwijl wij verder gaan, bota essa, kom je que o erachter salo tem para dar smaak, dat zout er is om aan te smaken, para preservar comida, om eten, voedsel te para behouden, lavar carne, om vlees mee te wassen, Pa te dai. spoelen, para dar, om te Bleach. verbleken, para produzir sabão, om zout mee te maken, para produzir, om zeep mee te maken, sorry. para produzir sabão, Om zeep mee para te produzir maken, clorina, chlorine te para maken, desinfectar, om te ontsmetten, para dar ofrenda. om offers te geven. Sim, não está dando ofrenda de salo Ja, também. ze gaven ook zultoffers. Para tra pacto, para ser pacto com Om ele, verbond te sluiten. tá usa salo. Er werd zout gebruikt. Dank je, irmão Flávio. Salo tá para usa para comprar coisas. Zout werd gebruikt om dingen mee te kopen. Mas o tempo na ya salo tá para assim importante. Want vroeger was zout zo ontzettend belangrijk. Aso bane pastor abisawore ku salo hende tá para guarde carne kune. Want zoals Pastora net zei, zout werd gebruikt om vlees mee te behouden. Unta tin frigidaire. Er was geen koelkast. Unta tin freezer. Er was geen diepvries. Tá tin salo. Er was zout. Anto ku salo tá para salge comida pe comida wanta. En het eten werd gezout met
zout, zodat het behouden kon worden. Paso esalu kiketasi. Want wat deed het zout? Ora bobasheri be carne e. Wanneer je het op vlees strooit? E moleculen nan kutahasi e carne danya. Want de moleculen die doen dat het vlees gaat bederven. Esalu ta sakatu nang awafinang. Het ontneemt alle water uit de E moleculen. moleculen nan no sigi desoroya. Die kunnen zich dus niet verder Keme ontwikkelen. e carne no danya. Dus het vlees kan niet verpesten, Pa motivo kutin salu. omdat er zout op zit. Wat besta comprender? Begrijpen jullie het? No, mi topa pe di salu. En ik heb het over zout. Pero si Dios su palabra bisa kunosta salu di terra. Want als Gods woord zegt, we zijn het zout van de aarde. Ta bom pa nos ban comprender ki salu ta hasi. Het is goed dat wij begrijpen wat zout nu doet. Pa bosa kiko abotinku hasi. Zodat jij weet wat jij moet doen. Paso si bota salu, Want als jij zout bent, bom po smak carne. kun je niet naar vlees smaken. Te salu ta dune carne smak. Het is het zout die de vlees smaak geeft. Si bota salu, Als jij zout bent, ta bota saka tu ko sushi fo je jij carne. bent degene die alle vuil Pa onttrekt conservar carne. om het vlees zo te Que men ta behouden. peseta importante pa nos quanto ko salu ta hasi. Daarom is het belangrijk dat we weten hoeveel dingen zout doet. Bijbel ta bisa si salu perde su smak. De Bijbel zegt, als het zout zijn smaak verliest, En da sirve pa nada outro. dan deugt het nergens meer voor. Kui solamente pa nos, Als het niet is om alleen maar pa nos trapari ba je. om het te vertrappen. En da sirve pa nada Het mas. deugt nergens meer voor. Quem ta salu di terra? Wie is het zout van het aarde? Mi que pa nyo trapamio. Ik wil dat niemand mij vertrapt. Mi que pa nyo trapami. Ik wil dat niemand mij Abo que pa vertrapt. trapabo? Wil jij dat jij wordt vertrapt? Isende mani bo que pa trapabo? Wil jij dat jij vertrapt wordt? Awo nami bisabe kos. Dan nam het je nu vertellen. Puntrende bandi bo tiene ta trapando bo? Vraag, zijn er mensen die Outra jou aan pergunta het is esta. vertrappen zijn? Tiene ta tapando bo? Zijn mensen jou aan het vertrappen? Passou si rende ta trapando bo? Want als mensen jou aan het Ta passou ba vertrappen, perde bo smak. het is omdat je geen smaak meer hebt. Passou si bota tin smak. Want als je smaak had Niu gehad, ene bota trapari bo. dan kan niemand jou vertrappen. Pastor, tu renda subir ba mi bari ba tu renda siri. Passou ba perde bo smak. Iemand trapt over me heen. Het is omdat je je Bo smaak no tin verloren. smak mas. Je hebt geen smaak meer. Passou si bota tin smak. Want als je smaak had gehad, Nala spula boca kuvo. hadden ze je in de mond Nala butabri gesproken. ba herida. Ze hadden je op de monden Tigri ba geplaatst. carne. Een beetje op vlees Antimbo gestrooid. den cacho guarda. Ze hebben je in de kast bewaard. Bota útil. Je bent bruikbaar. Bota útil. Ben je bruikbaar. Si bota salu di terra, bota Als je útil. het zout bent van de aarde, Tur dan ben je hende bruikbaar. kebo. Dan ben je nuttig en iedereen wil je. Niu ene que perdebo. Niemand wil je verliezen. Niu ene que papai. Niemand wil dat je weggaat. Pero tiene no da salu di terra. Maar er zijn mensen die niet het zout zijn van de aarde. Se bem hoy. Dit komt Salu da niemand. duna smak. Zout geeft smaak. E pro me cosco nos tio corda. Het eerste ding wat we aan moeten denken is, Poneri be pantalla salu da duna smak. Ora bota salu di terra. wanneer je het zout bent van de aarde, Caminda kubo yega, waar je komt, tiki smak. een beetje smaak brengen. E costa bira outro. Dat wordt anders. Waar Bota je, trece bent. dulzura arriba. Je brengt een zoetheid omhoog. Caminda abo yega, Waar jij komt, tinha ambiente de amor. is er een sfeer van liefde. Hende nanta bisa atasi doi passa yega. De mensen zeggen, kijk, de vredestichter is E hende gekomen. kita dushi hende. Het is een fijn mens. Hende kita orete sempre tem bom ambiente. Wanneer die er is er altijd een fijne Sempre sfeer. tem Er is altijd een... tiki salu. Een beetje zout. Pero tiende ora nang yega, Er zijn mensen die aankomen, nanta pepper. zijn ze peper. Antonio hende no que bandi bo. En niemand wil in je buurt zijn. Nos nota paper di terra. We zijn niet het peper van de Nos ta aarde. salu di We zijn terra. het zout van de Pero aarde. tem cristiana ora nang yega, Maar zijn christen, wanneer ze aankomen, sempre tem problema. zijn er problemen. Sempre tem dolor de cabeça. Altijd hoofdpijn. Sempre tem coco não tá eens com Er is altijd wel wat waar ze niet mee eens zijn. Sempre não sabe miho. Ze weten het wel altijd E beter. luz tá corá. Het licht staat op rood. Tem cristiano que sempre tava tá corá, net virando orange, net e Er ding. zijn christenen die Pensei botar altijd em zeggen, boot. het was altijd nee, oranje nog net op rood. Cora Daarom ta krijg je cora. het. Rood is rood. Pero tem gente tá paper. Er zijn mensen die peper zijn. Ora boiega gente tá assim.
wanneer je aankomt, gaan mensen niezen. Gente tá allergisch pabo. Mensen zijn allergisch voor je. Pastor bota paper. Omdat je peper Pero bent. se bota salo Maar de als terra, je zout bent van de ora aarde, boyega, wanneer je aankomt, sempre tem dulçura. is er E altijd costa bira miho. fijnheid. Het wordt beter wanneer je Mas er bent. dushi ora botei. Fijner wanneer jij er Salo bent. ta wordo zapa duna smaak, Zout wordt gebruikt om smaak te geven. duna sabor. Een smaak te geven. Mitalesa, salo ta wordo zapa limpia zilver. Zout wordt gebruikt om zilver mee te poetsen. Anto tem gente com 4.000 uso pa Er zijn salo. wel 100 tot 14.000 manieren waarop je zout kunt gebruiken. Que me promekos com nossa bisata, Dus het eerste wat wij gezegd hebben, salo duna smaak. zout geeft smaak. E de dosta salo ta conservar. Het tweede dat we hebben gezegd is zout dat behoudt. Salo ta conservar. Zout behoudt. Que men salo ta duna smaak. Dus zout geeft smaak. De dos salo En ta het- conservar. En tweede is zout behoudt de Ante dingen. promeko mabisabo, En het eerste dat ik gezegd heb, corda, denk eraan, si bota salo, als jij dus zout bent, wak pa bono bira paper. let op dat je geen peper wordt. Wak pa bono hasi en malo kubo presentia. Zorg ervoor dat je mensen niet ziek maakt met je met je Sempre kubo aanwezigheid. tei, Altijd wanneer je er bent, costin kubira miho. moet het beter worden. Kubo drenta de problema, of ting problema, Als er een probleem gaande is en jij binnenkomt, e costin ku drecha. moet het beter worden. Abo ting e solution. Jij hebt de oplossing. Mita bisabe mas mio. Ik zeg het je nog beter. Abo ta e solution. Jij bent de oplossing. Bisene bandibo abo te solution. Zeg tegen degene naast je, jij bent de oplossing. Você de contar abo te solution? Weet je waarom jij de oplossing bent? Paso Cristo Jesus ta dembo. Want Christus Jezus is in jou. Ela bisa bote salo de terra. Hij heeft gezegd, je bent het zout van de Então vamos saber aarde. quanto ko salo ta hasi. En ik heb je verteld hoeveel dingen zout kan doen. Turcos ku salo ta hasi ta pa bom. Alles wat zout kan doen is ten goede. Nunca ta pa malo. Het is nooit voor het slechte. E uso de salo sempre ta pa beneficiar. Het gebruik van zout is altijd om iets ter voordeel Que van. men cristianan Dus christenen te pa beneficiar outro nan. zijn er om anderen te No pa bevoordelen. beneficiar bo mes. Niet om jezelf te E bevoordelen. salo para aqui bom. Het zout hier beneden, E para aqui bom. Enta si nada. die doet niets. Enta ajuda com nada. Die helpt nergens Ante mee. enta sirve pa En nada. het deugt nergens voor. Se nós turta sinta aqui dentro Als wij allemaal hier binnen e nós não zitten tá assim nada, en wij niks doen, enta sirve pa nada. dan deugt het nergens Pero o voor. momento que nós começa a baixar ribe carne, Maar het moment dat we beginnen te strooien eta op vira zout, algo útil. dan wordt het iets nuttigs. Eta assim algo com outro rende. Het doet wat met anderen. Eta cambia lo qual tá carnal. Het verandert hetgeen vleeselijk E is. de nou smaak spiritual. En geeft het een geestelijke smaak. Ah, boku tá salo de terra. Jij die zout bent van de aarde, Bono a wordo yama. je bent niet geroepen Pa queda sentar em um stoel om te blijven zitten op e je não stoel assim nada com bom mes. en niets te doen met jezelf. Deus do nabo capacidade, God heeft je capaciteit potencial. gegeven. Hij heeft je potentieel Ela nabo gegeven. talento. Hij heeft je talenten Cosco gegeven. abo só por cu amino por. Dingen die alleen jij kunt doen en Cu ik abo niet. só tin cu amino Die tin. alleen jij hebt en ik niet heb. E sei ela do nabo. Dat heeft hij jou Pa bo gegeven. bai e pa bo stroi e bira algo bendicionar para outro ende. Omdat jij kunt gaan en uit te strooien en gezegend kunt zijn voor anderen. Kite cos. Wat is het nou? Nós ele sejado de bierne. We hebben het vrijdag História gelezen. de talento não. Het verhaal van Santa de Corda? talenten, ja. Santa corda de bierne? Kan u jullie nog herinneren, vrijdag? Que coisa tem problema? Wat was het probleem? Aya 5 talento, Eén had 5 talenten aya gekregen. 2 Eén talento, had 2 talenten aya gekregen. um De talento. ander had een 1 talent E gehad. aya 5 talento, que ela hace? Wat heeft degene gedaan die maar 1 talent had Que ela gekregen? hace? Wat heeft hij ermee gedaan? Ela multiplica. Die heeft het vermenigvuldigd. Ela vira 10. Die van 5 heeft hem E vermenigvuldigd tot 5 aya 10. 2, que ela hace? Degene die 2 had gekregen, Ela vai negociar com ele. die is gaan onderhandelen ermee. E tava 2, Het was 2, que ela vira? dus het 4 geworden. 4. Ora bota salo de terra, Wanneer je het zout bent van de bota aarde, multiplicar, dan vermenigvuldig je. bota seguiduna, Je blijft geven. seguiduna, Je blijft seguir geven. produzir. Je blijft E tá produceren. aqui da worden aangevuld, bijgevuld. Het wordt E tá aqui da worden aangevuld jena, en jena, bijgevuld. jena, jena.
Het blijft vullen en vullen. Pero si vos no haces nada, es un talento, Maar als je niets doet, de ene die 1 talent had e haces gehad, nada con él. die had er niks mee ¿Qué gedaan. pasa? Wat was er toen ¿Qué que gebeurd? él avisa? Wat had hij gezegd? Él avisa, Hij had gezegd, mi tabatasa, hij wist cubo un señor, kuta cosecha, Dat je- caminda bon no a sembra. een meester bent die oogst waar je niet gezaaid hebt. Mi tabatasa, Ik wist. anto kimasi, En wat had ik toen ma gedaan? guarda bocos pabo. Ik heb je talent bewaard. Para bo min pidi bocos, Maar wanneer je het komt mi opvragen, donabo bocos. dat ik je ding teruggeef. Que me aceita comparar com es un no ahusa. Dat is vergeleken met degene die niet heeft En gebruikt. ahusa su talento. Die heeft zijn talent niet En gebruikt. ahusa ekosku etapata. Hij heeft niet gebruikt wat hij was. Pa duna smaak, Om smaak te pa geven. bendicionar. Om te zegenen. En ahusa elo qual quella haya di su maestro. Hij heeft hetgeen hij van zijn meester heeft gekregen niet gebruikt. En ahusa. Hij heeft het niet gebruikt. Anto que pasa? En wat is er toen gebeurd? Ase sunga dating, Zelfs wat hij had awardo gekregen, kita foi je. werd hem ontnomen. Abotin, Jij hebt. abotin algo, Heb jij wat? no escondier. Verschuil het niet. No guardele. Bewaar het niet. Bijbel, de historia aqui, en nota bisaku, es un quanya 5, In dit verhaal zegt de Bijbel niet. Kuabira 10, Van degene die 5 is, die 10 is geworden. haya más honor. Die meer eer heeft gekregen. En nota bisa es un quanya 2, Zeg niet, vertelt niet of degene Quasi die quater. 2, die het om 4 heeft omgezet, kuetabata menos honor. dat die minder eer had En gekregen. mesmo cos que Dios avisa, Hetzelfde wat en su palabra, God in zijn woord gezegd heeft, es un quaduna haya 5, degene die 5 heeft en gekregen, mesmo cos ela bisa es un quanya 2. heeft hij hetzelfde gezegd aan die ene die 2 heeft Hopi gekregen. bom assim, Goed gedaan. hopi bom assim, Goed gedaan. hopi bom assim. Heel goed gedaan. Fiel servidor, Trouwe dienst. fiel esclavo, Trouwe slaaf. hopi bom basie. Heel goed heb je het Que me gedaan. nota bai pa quanto Dus bohasi. het gaat niet om hoeveel je Nota gedaan bai pa hebt. quanto ba multiplicar. Het gaat niet om de hoeveelheid die je hebt Tu vermenigvuldigd. dosa multiplicar 100%. Allebei hebben 100% vermenigvuldigd. Esse tá bai pe. Daar gaat het om. Lo qual bohasi, Hetgeen je doet, dune 100%. geef het ook 100%. Duna 100% di bo Geef- cristianismo. 100% van je christendom. Duna 100 di bo vida. Geef 100 van je Duna leven. 100 di bo matrimonio. Geef 100 in je Duna huwelijk. 100 na Dios. 100 aan God. Duna 100 na boyunang. Geef 100 aan je Duna kinderen. 100 na iglesia. Geef 100 aan de Duna gemeente. 100 pa so boting pa boduna. Geef 100 omdat je hebt om te geven. No scondiele. Verschuil het No niet. guardele. Bewaar het niet. Ibisa En zeg, mita scondia pa ore bin busque e hain su cosback. ik bewaar het zodat wanneer je het komt halen, ik hem zijn ding terug kan Dios geven. ha sacado fa escuridad. God heeft je uit de duisternis Ponemos gehaald. en su luz Hij heeft maravilloso. je wonderbaarlijk licht Pa boasi geplaatst. algo. Zodat je wat kunt gaan Pese doen. ave me inta mita bolu Daarom puntrabo. vanochtend vraag ik je nogmaals. Kiko ba bin hasi akinang. Wat ben je hier komen doen? Ba bin pa boscucho palabra. Ben je gekomen om een woord te Pa horen? bosali hasi algo Om kune. erop uit te gaan en wat mee te doen? Of ba bin gis pa boscucho palabra. Of ben je alleen maar gekomen om een woord te Pa ba horen guardea trobe. en het weer te gaan bewaren? Anto bin beako to simang. En volgende week weer terug te Bin tu komen. mas pa we guarda. Om nog eentje te komen halen en te bewaren. Winter mesa kaba shonang. Winter is al voorbij, mensen. No suporta bes da guarda comida pa winter We ainda. kunnen geen eten opslaan voor de winter. Mane bernan ta asi. Zoals de beren dat doen. Nos tinko usa lo qual nos ting. We moeten gebruiken hetgeen we hebben. Paso dia nanta malu. Want de dagen zijn slecht. Anto ti hende ku ting necesidad. En er zijn mensen die nood hebben. Ting hende ku ta bes ta putri. Er zijn mensen die aan het verrotten zijn. Carne nanta bes ta Er putri. is vlees die aan het verrotten Paso no zijn. ting salu ribanang. Omdat er geen zout Anto op ta ze is. abote salu. En jij bent het Abote zout. salu. Jij bent het Abote zout. salu. Jij bent het Vicende zout. bandi bota abote salu. Zeg tegen degene naast je, jij bent het zout. Juan capítulo 10, versículo 10 ta bisa. Ela Ja. drong abing pa horta, mata e destruir. Pero ame bing pa boting kiko. E Opdat vida na Zij abundância. leven hebben en overvloed. hebben. Espírito de Deus está em nós. De geest van God is in ons. Esse que nós também tá dona di. Dus wij zijn ook degene die leven Que geven. nós não pode rende que tá mata rende. Dus we kunnen geen mensen zijn die mensen doden. Bisa amen inang. Zeg daar amen. Misa. Ik weet het. Ku hopi bia. Dat vaak Nós tá bisa. zeggen wij, Kaba kunang. maak ze af. Afgeschreven.
afgeschreven. Mi nota te nemas kune. Ik ga niet met ze om. Pero no te sei Dios sa pone biba ding nos. Maar dat is niet wat God in ons geplaatst heeft. Espiritu di Dios sabihin pa doon na vida. De geest van God is gekomen om Vida na leven te abundancia. geven en leven in overvloed. Man in Juan capítulo 5 versículo 24. De verdad, mi tabisa boso. Es un kuten de mi palabra y quiere, es un mandami tin vida eterno. Y no tabing na juicio, matapasa for di morto pa vida. Di onda matapasa? Van waar ga je over? Di morto pa vida. Man in Van Colossenses dood ng capítulo na 1 leven. versículo 13. Pa sobra ela livra-nos de o poder de escuridade e a trasladar-nos para o reino de sua justima e de quem nos tem redenção e perdão de pecado. Ela trasladanos voor die reino de escuridad, per reino de luz. Hij heeft ons overgezet uit de macht van duisternis naar zijn licht. Ela cambia nos, ela trasladanos. Hij heeft ons overgeplaatst. Hij heeft ons veranderd. Kiko nos mes de asi. Wat moeten wij doen? Nos, Wij, kuta luz, kuta die salu. licht zijn, die het zout zijn, Nos na meti kuyo da otro rang. we moeten anderen helpen Sali fe escuridad. uit de duisternis te Pai den stappen, luz. om in het licht te gaan. Bota siende sei. Ben je dit aan het doen? Nos ta siende como iglesia. Zijn wij dit als Como gemeente aan curpa het de doen? Cristo. Als lichaam van Como Christus, rumang nang. als broeders en Nos ta zusters, sacando ende fo escuridad. zijn we mensen uit de duisternis aan het halen? Puntrende manimbo. Bota siende trabajo ko bating kwasi. Vraag degene die naast je zit. Ben jij in het werk aan het doen? Tabo job ko sita. Het is je taak. Tabo trabaho. Het is je taak. Mali sa lahat tabo trabaho. Pero ba asip ta Cristo? Vanaf het moment dat je Jezus hebt Wala aanvaard, ting solicitames. hoef je niet te At solliciteren. yung Er solicitatiprocedure. was geen sollicitatieprocedure. Fantastico. Fantastisch. Pero po llega, Jesus di kubo. Vanaf het moment dat je bent aangekomen, zegt Abo, Jezus, bye. jij, ga. Bye. Ga jij. Predica. Predik. Banda em Corinthians, né? Buki de Corinthians, né? Pensei, se reino de Cristo está criatura novo está. E cos não viu a passa acaba. Ata, turcos a vida novo. Agora tu recos não aqui tabini de Deus. Quem de a reconciliar-nos com sumes dor de Cristo. E aduna-nos em ministério de reconciliação. Que ela duna nos? Wat heeft hij ons gegeven? De bediening van de verzoening. Que ela duna nos? Wat heeft hij ons gegeven? É Ministério de Reconciliação. Que tá piscina? De bediening van de verzoening. Encargo para anunciar reconciliação. De opdracht om verzoening te verkondigen. Bisene bandi botong encargo bahaya. Zeg tegen degene naast je, je hebt een opdracht gekregen. Encargo bahaya. Je hebt een opdracht gekregen. Encargo bahaya. Je hebt een opdracht gekregen. Encargo nos saya. Que mendi Dus, Dios aduna nos. God heeft aan ons Een gegeven, responsabilidade. aan onze verantwoordelijkheid Um gegeven. ministério. Het is een bediening. Tem salu de ter aqui dentro. Is er zout van het aarde hierin? Awo, nós turunto Maar aqui wij dentro. samen zijn hier. Tá sina aqui. Wij samen zijn zo. Hopi salu unto. Heel veel zout samen. Anto timbianos ta gusta bimi wak. Ta gusta, e koki nos gusta. Wij houden hiervan. Akon salu mita. Kijk hoe, Salu. Salu mita. Akon salu mita aqui. kijk hoe zout. Já ik domingo ben. bata sneak salu mita, salu. Anto já domingo En zondag nos turta bom salga. zijn we allemaal goed gezout. Paso tum paki salu tinha aqui dentro já Want er is domingo. een pak zout die er hierin zit Pero zondag. é salu no trapa sirbi pa queda aqui dentro já domingo. Maar het zout is niet gemaakt om hierin te zitten op É zondag. salu ta trahape by word destroy. Het zout is gemaakt om uitgestrooid te worden. Pero iglesia tá muito assim aqui. Maar de gemeente is te veel zo. Quem salu riba outro? Een heleboel zout op elkaar. Nenhum que vai foi outro. Niemand wil uit elkaar. Nenhum que sali para fora pegar na alma Niemand para wil Cristo. erop uit om zielen te winnen voor Pero Christus. ave me inta mita declarar com a igreja que lo lanta e sali e gana alma na para Maar Cristo. vanochtend verklaar ik dat deze gemeente erop uit zal gaan en zielen zal winnen voor Christus. Vai para fora. Naar buiten E gaan. hace trabalho que o word mandar para En het boasi. werk doen waar je opgedragen bent te doen. Vicente Bandibo, não tenha medo. Zeg tegen degene naast jou, wees Não niet tenha bang. medo. Wees niet bang. Tel Bota over God. salo de Je terra. bent het zout
zout van de aarde. Sal de terra. Zout van de aarde. Luz de mundo. Licht van de wereld. Se nós worden pagar, Als wij uitgedoofd é worden, mundo aqui tá vir bola de escuridão. Cristal Passou tá dat. nós de luz de mundo. dat wij het licht van de Se wereld nós zijn. também paga, Als wij dan ook uitgedoofd zijn, anterior se nós vira para pem. en dan is het wel nijpend. Nós não te mag paga. Wij mogen niet uitgedoofd Nós temos que worden. na We candela. moeten aan vuur en vlam Nós temos que blijven. seguir spray e We palavra. moeten het woord blijven Nós temos que verspreiden. seguir contar outro de We Cristo. moeten anderen blijven vertellen van Christus. Romano 1:16 tabisa. Romeino hoofdstuk 1 vers 16. Não tenha medo, Shonang. Wees niet bang. Não tenha medo, Shonang. Wees niet bang, broeders en Tenha zusters. coragem. Wees moedig. Tenha coragem. Wees moedig. Eta cubo. Hij is met Su je. poder tariba bo. Zijn kracht is Su over unção je. tariba bo. Zijn zalving is op je. Espírito de Deus tariba mim. De geest van God is op mij. Ela ungimi Hij heeft mij para gezalfd me predicar om evangelho. het evangelie te prediken. Ela ungimi para me assim bom. Hij heeft me gezalfd om het goede te doen. Ela assim me luz chetera Hij heeft aqui. mij licht van deze aarde Não gemaakt. pensa menos de bomes. Denk niet minder over Ela jezelf. donava su espírito. Hij heeft jou zijn geest gegeven. Bopor. Je kunt het. E bopor mais como me está En je pensa. kunt meer dan je zelf denkt. Passo a mim tá parado de lante aqui não. Want ik sta hier voor je. Wat het neem te papi mas duro mes. Je hoort me heel luid spreken. Dagai mas cobarde tá para aqui na de Een lante. hele, een bangerik. Cobarde. Medo de Een papi de lafaard. lante ende. Bang om voor mensen te staan en Medo de praten. para de lante ende. Bang om voor mensen te Die eerste staan. vergüenza que andar op schoolplein. Ik schaamde mezelf om op het schoolplein te Até wandelen. Deus se transformar me. Kijk, God heeft mij E veranderd. não tem medo mais. Ik ben niet bang meer. Passo Deus espírito bimbiba em mim. Omdat Gods geest in mij is komen wonen. Passo ma permite Deus bimbiba me Want ik de heb- mi coração. Toegelaten dat God in mijn hart kan wonen. Anto de dia como word transformar. En van de dag dat ik veranderd ben. Maar cambia foi bij dois missa. Ik ben veranderd naar van een Maar weer een kerkganger. cristiano. Romano 1 versículo 16. Romeinen 1 vers Lê 16. Passou a minuto em vergüenza de evangelho. Passou para essa aqui tá é poder de Deus para salvação, para turco tá querer, para é judeu promê e também para é grego. A mim não tem vergüenza de evangelho. Want ik schaam mij niet voor het Você evangelie. sabe que tá? Que tá? Want wat is het? Que tá? Want is het? Want het Que is evangelho tá? kracht, Parece evangelho? kracht van God tot Botinele? zaligheid. Heb je het evangelie ontvangen? Heb je het? Botine? Heb je het? Tener de moment. Hou het in je handen vast. Vai evangelho toch? Je hebt het evangelie ontvangen, E toch? coisa tá poder. Dat is Poder. kracht. Poder para se Kiko. Kracht om wat te doen. Para salvação. Tot zaligheid en redding. Banhele? Heb je het ontvangen? Botine? Heb je het? Tener, não lagi bai. Hou het vast, laat het niet E gaan. coisa banho tá poder Hetgeen je hebt ontvangen is kracht. para salvação. Não para ami mas amanhã Voor acaba. redding, niet voor mij. Ik heb Por het que Bijbel al. te bisa? Maar wat zegt de Bijbel? Poder para sanação pa? Esnago te querer. Voor een ieder die gelooft. Pe judeu, Voor de pe Jood, grego, voor de Griek, pe holandês, voor de pe Nederlander, africano, voor de pe Afrikaan, antiano, voor de pe Antilliaan, surinameo. voor de E te Surinamer. poder para salvação. Het is de kracht van God tot Quem zaligheid. tiene? Wie heeft het? Bisa mitine. Zeg, ik heb het. Nós tiene. We hebben het. Agora, ainda para Nu. brincar de moçaco. Het is niet om in je zak te Tá stoppen. bom, bai. En O zodat je gaat compartilha com ele. en deelt met anderen. Não tem nem mansera. Hou je hand niet Bai gesloten. tu não rende lo qual aparece. Ga iemand geven hetgeen jij hebt ontvangen. Mas em Mateus capítulo 5 trova. Boso tá é salo de terra, mas se é salo per de smaak, ku kikolo é wardo hasi salo atrobe, e não tá sirvi para nada mais, sino para wardo tirar a fo e para rende trapar ribache. Boso tá é luz do mundo, stad situado um cero, não porque da escondi. Tampouco rende, não tá sendo lampi, pone balde carro de midi trigo. Mas arriba candela e eta luz para tur kuta den cas. Laga boso luz brilha delante de gente de tal maneira, que não por mira boso bom obra não e glorificar boso tata kuta den cielo. Laga vossa luz brilha de tal maneira. Laat uw licht zo schijnen. Não para rende no wak. Niet dat de mensen niet zien. Rende mister wak. Tu rende.
Iedereen Kubo portopa. die je kunt ontmoeten. Declarar um cos bom na vida. Verklaar iets goeds over hun Que kita leven. kita febo? Wat neemt het Pabo van declarar um jou cos bom in om sua vida. iets goeds over iemands leven te Medo verklaren? de kiboting. Waar ben je eigenlijk bang voor? Que medo de kiboting. Waar ben je bang voor? Porque man, bom tá klaar ainda. Dan denk je misschien, ik ben nog niet klaar. Mas bisaba ori. Ik heb je zojuist gezegd. Fora para receber Cristo, Vanaf het moment dat je Jezus hebt um aanvaarden, criatura nova botar. je bent een nieuwe schepsel. E cos não bio passa. Het oude is voorbij. Tudo coisa vira novo. Al hetgeen is E vernieuwd. barranha trabalho. En je hebt een taak gekregen. Trabalho para pai e reconciliar gente com Een Deus. taak om te gaan en mensen te verzoenen met God. Então over die diploma de escola. Het gaat niet over je diploma of je Então opleiding. over com bombo para papia. Het gaat er niet over hoe goed je kan praten of Então niet. over die quanto ai botin convertir. Het gaat er niet over hoe lang je bekeerd bent. Eta tocante die poder que vai Het receber. gaat om de kracht die jij hebt O ontvangen. evangelho tem poder Het evangelie is de para kracht salvação. voor de redding. Então timbiamos pensa menos de nós En mesmos. soms denken we minder over Então onszelf. diabo tem que pensar, ah, bom por. En de duivel blijft zeggen, zie je kunt het Mas niet. abo tá tal coisa. Oh, omdat je dit bent. Sempre bom, não vira na bomamos o cara sempre abo tá suni mais bobo. Nee, zie je, altijd thuis was jij de Abo tá domste. sunco não tinha diploma. Jij bent degene die geen opleiding Abo heeft tá sunco afgerond. potendo nenhum trabalho. Jij bent degene die geen baan kan Como potendo bouwen. ambo. Je kan geen man Como houden. potendo moe. Je kan geen vrouw houden. Pero por fin batendo na Cristo. Maar je hebt eindelijk Jezus Antecita vastgegrepen. suficiente. En dat is Ora voldoende. batendo na Cristo, Toen je Jezus hebt ganha vastgegrepen, poder. heb je kracht Para ontvangen o pai. om para erop uit te conta gaan gente. en mensen te vertellen. Anto gente lo acordava pro passado. En mensen zullen je verleden Pero a opbrengen. Bíblia tá bisabo. Maar de Bijbel zegt, Deus escolhe coisas bobo do mundo para brongoçar e sabinan. God heeft de dwaze dingen van de wereld gekozen om de mensen beschaamd te doen staan. Deus escolhe coisas débil do mundo para brongoçar coisas forte. Hij heeft de zwakke dingen van de wereld gekozen om de sterke dingen te E beschaamd te doen coisas staan. baixo do mundo De lage dingen van de wereld estão despreciar. en de afgewezen dingen. Deus escolhe coisas que não tá nada. Hij heeft de dingen gekozen die niets waren. Para errar se e coisas que tá algo vira nada. Om de dingen te maken die niets waren, iets te doen worden. Para nenhum gente no gaba diante de Dat Deus. niemand hoogmoedig wordt voor God. Para sobrador de je, Want door hem você está em Cristo Jesus. zijn jullie in Christus Jezus. Quem de abrir para nós sabedoria voor de Deus. Die wijsheid van God voor ons is geworden. Justiça e santificação e redenção. Rechtvaardigheid, reinheid en heiligheid. Amém. Amen. Senta escrito em 1 Coríntios, capítulo 1, Dat staat geschreven 1 Korintiër, hoofdstuk 1, versículo 27. vers 27. Deus te escolhe God kiest. e aumenta. En Que vanochtend bisabo, wil ik je vertellen. Deus escolhe abo.